Het is daarvoor. Pas op, niet zo dichtbij staan, hè, met nummer 85. Anders moet je meedansen. Heel mooi. Construiu o amor, fez o céu, a mata e a terra, uniu os caboclos, construiu o amor. Bate forte o tambor, eu quero tique-tique-tique-tique-tá. Bate forte o tambor, eu quero tique-tique-tique-tique-tá. En let u al speciaal op voor je presentator, Mr. Gein en Ongein. Sai o povo de fora, vem para brincar. Oké, nu gaan we de hoogte in. Terwijl die gewoon zo de lucht in gaan, gelukkig dat de grond nog steeds is heel krachtig. De dans gaat gewoon door voor de Rotterdam. En met de diabolen komen op zijn pootjes terecht. En de rondjes gaan ook door. Hé, toch gevangen, hè? Ja. Bijna gevangen, zagen jullie dat? Bijna! Masha, vangen wij helemaal. De helft is ook knap. Hé, hebben we! Heel mooi! Bate forte o tambor, eu quero tique-tique-tique-tique-tá. Bate forte o pirouettes hiervoor ook, hoor. tique-tique-tique-tique-tá. Net op allebei, hè? Maar dat kan natuurlijk niet, maar wisten we dat? Hartstikke goed, zeg. Hoor dit. Oh, pas op voor je hoofd. Ja, heel fijn. Dat ging goed. Hele mooie draaien, hele mooie. Ik vind het heel bijzonder. Kijk, die samen pirouette. Ja, let op, er komt meteen een hele mooie foto gemaakt hier vanaf het podium. Je mag even lachen nu. Dan kom je op de foto. Jan maakt foto, even lachen, zwaaien. Allemaal, 1, 2, 3. Yay! Wees terug. Ja, geef een groot applaus voor deze rondtoedanser, deze diabono van het vrouw.